NV Havenbeheer heeft voor de komende periode een aantal uitdagingen voor de boeg. Directeur Andreas Talea is ervan verzekerd dat het bedrijf die uitdagingen aankan en treedt ze dan ook positief tegemoet. Eén daarvan is de concurrentiestrijd met de meerdere spelers op het veld. NV Havenbeheer maakt zich klaar voor de viering van haar 45-jarig bestaan volgende week. Talea vindt dat het bedrijf dit jaar wel redelijk heeft gepresteerd, ondanks de huidige economische situatie. Hoewel hij niet bang is voor concurrentie, is hij wel ontstemd over de concurrentie van met name de Kuldiep Singhaven. Ik kijk er heel positief tegenaan. We hadden dat niet graag gewenst. En vandaar dat we kennen onze positie als haven, omdat we goede service bieden. En internationaal hebben we een zeer goede naam. En op die zaken teren we, bouwen we voort dan. En we zeggen dat met die mogelijkheden die we hebben als haven om verder uit te groeien tot het faciliteren van bedrijven in de vorm van industriezones, dan denken we dat we wel eruit komen. Op die manier kijken we dus naar alternatieven om te kunnen gedijen en verder uit te kunnen groeien om dan die economie van het land te kunnen blijven faciliteren. En ik denk dat het ons aardig gaat lukken om die positie te behouden en dan verder uit te groeien. Dus we kijken positief tegenaan. Het brengt goede energie om dan verder te gaan. Talea geeft verder aan dat NV Havenbeheer een goede staat van dienst heeft. Het bedrijf heeft namelijk de afgelopen jaren een aantal prijzen in de wacht gesleept. Dat geeft aan dat de instelling nog steeds waardig de titel van de poort van de handel van Suriname draagt. Zoals u weet, althans hebben wij, Havenbeheer, zijn we 3 keer in aanmerking gekomen voor de Best Multipurpose Sport Award binnen de Caribbean Shipping Association. Dat is een associatie van havens binnen het Caribisch gebied, maar ook binnen Latijns-Amerika en de Verenigde Staten. Trots erop? We zijn zeer trots erop, omdat als we kijken naar de landen in de regio, dat Suriname een van de landen is met 3 maal die 3 maal in aanmerking is gekomen voor deze prijs. En we hebben nog een prijs gehaald ook. Dat is de meest efficiënte haven, ook van binnen het Caribisch gebied. Aldus Andreas Talea, directeur van de NV Havenbeheer, die aangeeft dat het bedrijf klaar is voor de uitdagingen die haar te wachten staan.